Hoi hoi en welkom terug bij een nieuwe ASMR video. Super leuk dat je hebt geklikt op deze video. Dankjewel daarvoor. Ik heb dus vorige week geen video gepost en dat was eigenlijk omdat ik eventjes op reis was. Ik was eventjes weg naar Rome en voilà, ik ben eigenlijk nog maar pas terug en ik dacht misschien kan ik een video maken van het uitpakken van mijn koffers. Allee ja, koffers. Het is eigenlijk gewoon één koffer en dit. Maar het is misschien leuk om daar een video van te maken. En dan gaan er hopelijk een aantal toffe geluidjes tussen zitten voor jullie. Alright? Goed. Dus hierin heb ik alle belangrijke dingetjes gestoken. Dus mijn gsm en mijn camera. Deze camera. En wat nog? Ja, wat nog eigenlijk? Portefeuille. En medicatie ook. Ja, zo'n beetje die dingetjes. Gewoon alle belangrijkste dingen die ik zeker niet wil verliezen, zit hierin. Dus ik zal eens kijken wat er leuk is om te tonen en leuke geluidjes die het maakt. Dus een notitieboekje. Hierin heb ik zo dingetjes geschreven ter voorbereiding op de reis. Dus, wat is best wel kapot. Kijk. Oei. Het is hier helemaal open. Het is wel al een oud notitieboekje. Dus ja, zo dingetjes opgeschreven wanneer dat de vlucht was. Heen- en terugreis. En wat ik allemaal ging meenemen. En dan erbij geschreven oké, wat al in orde was. En dan wat dat ik een beetje ging bezoeken. Wat op welke dag. En dan zo dagcrème, nachtcrème, zonnecrème, zo die dingetjes. Mij proberen zo goed mogelijk voor te bereiden. Dus dit. Medicatie en pleistertjes, maar dat is niet zo interessant. Oké. Mijn zonnebril, die al serieus versleten is. Zo, het hangt echt zo heel los. Het is zo echt, niet meer oké, maar ja. Alright. Dus
kijken. Dus wat zit er allemaal in? Zonnecrème, handcrème en kleine potjes waarin er dag- en nachtcrème zit. En ook tandpasta. En dat hier is een gezichtsreiniger. Die heb ik al eens getoond in een van de vorige video's. Handcrème. Ruikt heel lekker. En dit heb ik meegenomen uit de Airbnb. Als gewoon een beetje een aandenken of zo. Showergel en shampoo. En nog eens deze tonen. Dit is een reiniger voor het gezicht. En ik heb die van mijn zus gekregen. Dedicated Face Wash. Ziezo. Wat is er nog? In dit zakje zitten er allemaal opladers. En ook een klein microfoontje. Opladers. En dit is voor een microfoontje.
zo zin om nu heel veel te vertellen over de race. Maar ik zou eigenlijk graag nog een andere video willen maken die gaat over wat ik precies gedaan heb. En zo niet alles bundelen in één video en dat het dan heel chaotisch wordt, want dan is dat niet zo leuk. Dus ik zal nog een beetje mijn mond houden. En in een van de volgende video's zal ik dan meer vertellen over de race. En dan ga ik ook zo wat fotootjes tonen en misschien tips en weetjes meegeven voor moest je ook eens naar Rome reizen. Voilà. Dus powerbank had ik ook mee, maar die heb ik eigenlijk niet gebruikt. En wat is er nog? Dit tasje had ik ook mee. En wat zit er hierin? Oortjes voor op het vliegtuig. Contant geld. En dit zijn 2 leuke kaartjes die ik had tegengekomen. Kijk, met Ciao Roma en Buonanotte Roma. Ik vond het nog een leuke illustratie. En ik dacht van, ja, ik ga ze meenemen. Als herinnering eigenlijk, dan effectief als een kaartje om op te sturen. Dus ik vond dat wel nog leuk. En wat zit er nog in? Een boek. Dit boek. Al mijn vrienden hebben kinderen, staat erop. Het is een boek die eigenlijk nog maar pas uit is van begin april. En het gaat eigenlijk over een vrouw die bewust kinderloos is en die eigenlijk vertelt wat haar ervaringen daarbij zijn en hoe haar vrienden daarop reageren, hoe haar omgeving daarmee omgaat en dat ze eigenlijk haar standpunt heeft daarin. En het is wel interessant om een keer te lezen, vind ik. Ik ben eigenlijk blij dat ik dat boek mee had, want ik was zo aan het twijfelen of ik iets ging meenemen of niet om te lezen. En in de terugkeer, in de terugrit, moest ik op de luchthaven zo eventjes wachten.
En dan is het wel handig dat je zoiets bij je hebt voor een beetje afleiding. Dus als je ooit op reis gaat, is misschien een boek wel nog handig. Als je moet eventjes wachten of zo. Dan altijd maar op de gsm. Voilà, kijk, dus dat was het voor de tas. Ik ga het er nu gewoon allemaal weer instoppen. Het is eigenlijk... De video is uitpakken. En ik ga het er gewoon weer instoppen, maar ik heb een beetje plaats nodig voor de koffer die hier naast mij staat. Oké, en nu de koffer. Ik heb de koffer speciaal eigenlijk gekocht om naar Rome te gaan, want ik had zo zelf geen zo'n klein koffertje als handbagage. Dus het is wel handig dat ik nu eentje heb voor moest ik nog een keer op reis gaan. Oké, het weegt. Wat had ik ook gedacht? Dus waar zit ze? Hier. Trits. Het was nog handig, ik had eigenlijk de koffer online gekocht. En die was toen juist in korting, dus het was €15 korting denk ik of zo, dus heel blij mee. En hij ziet er nog heel goed uit en de wieltjes ook, dus ik vind het ook wel een leuk kleurtje, zo'n beetje olijfgroen. Nu eens kijken. Oké, dus ik zal een aantal dingetjes uithalen die leuk kunnen zijn als trigger. Dus paraplu. En ik heb hem uiteindelijk niet moeten gebruiken. Maar ja, ze hadden eigenlijk voorspeld dat het zo echt slecht weer ging zijn voor een aantal dagen. Maar ik heb heel veel geluk gehad en ik heb hem eigenlijk niet nodig gehad. Dus chanske. Een zakje van een souvenirwinkel.
wat heb ik gekocht uit die souvenirwinkel? Wel, dat zul je straks zien. Ik had ook speciaal voor deze reis een pet gekocht, maar ik heb hem dus niet aangedaan. Zo typisch, hè? Ja, omdat het eigenlijk normaal ook niet zo goed weer ging zijn. En dan dacht ik van ja, dan moet ik geen pet dragen. Maar dus bleek het dan toch beter weer te zijn dan voorspeld. Dus ja. Maar ik heb hem dus ja niet aangedaan. Dus dan zal ik hem maar thuis moeten aandoen. Hè. Oké. En dan hierin zaten er sokjes. En dan wat zit er hierin? De Tango teaser. En dan dit fixeerpoeder voor make-up. En dan een slaapmaskertje. In het zwart. En zit er hier nog een tandenborstel van bamboe. Er zaten eigenlijk 2 kopjes in. 2 van die zulke. En 1 daarvan was eigenlijk al hier aan bevestigd. Dus ik kan het er dan gewoon opdraaien. En ik heb dan eentje ervan gebruikt en dan gewoon in de vulbak gegooid als ik doorging. Dus dat is wel heel handig eigenlijk om op reis te gaan, vind ik zoiets. Dan in plaats van een elektrische tandenborstel of een andere tandenborstel. Als je eigenlijk iets nodig hebt voor een korte periode, is zoiets bijvoorbeeld wel nog handig.
Zo. En dan nog een beetje kledij. Dit had ik meegenomen, maar eigenlijk niet gedaan. Soms neemt de mens te veel mee, denk ik, als je op reis gaat. Dat is toch in mijn geval wel zo, dus ja. Je denkt soms van, ah ja, ik ga dat aan doen en dat aan doen en dat aan doen, maar eigenlijk, ja, is dat niet echt zo, of is dat niet altijd zo, dus maar oké. Dan weet ik dat voor de volgende keer dat ik gewoon ietsje minder meeneem. Oké, en dan is dit nog een regenjas die ik mee had. Wat dus ook eigenlijk niet nodig had, omdat het weer eigenlijk heel goed meeviel. En dit is dan eigenlijk voor de camera. Alright, en wat zit er nog hier? Vooral kleren. Niet zo interessant. Maar kijk, dit heb ik van de souvenirwinkel. Een tote bag. Italië. Met een zeefdruk. Je ziet er onder andere het Colosseum op. Hier zo. Ik wou graag zo soort van, ja, daar iets kopen als zo gadgets souvenirachtig, maar zoiets dat praktisch was. En toen dat ik dit zag, dacht ik van, ah, super. Want ik was eigenlijk wel al zo een tijdje op zoek naar een nieuwe tote bag. Ik gebruik wel vaak een tote bag, dat is zo gewoon heel gemakkelijk, vind ik. En ik dacht van, kijk, voilà, ik moet niet verder zoeken. En ik heb ook nog deze in het zwart. Met het Colosseum op. Roma. Dus dat kan ik afwisselen. Een keer deze of een keer deze gebruiken. En dit zijn allemaal kleren. En dan, ja, dit sjaaltje had ik ook nog mee. Voor moest het een beetje frisser zijn, maar ik heb het dus niet nodig gehad, want het was daar best warm. Eind de 20 graden, ja, zoiets. Mooi bloemetjespatroon, vind ik. Ziezo, en nu ga ik effectief echt alles uitpakken. Dus een deeltje is al uitgepakt. Dus voilà. Ik hoop dat je het leuk vond. Dat je een aantal geluidjes
ontspannend vond. Voilà. Ik ga sowieso nog een video maken waarin dat ik een beetje ga vertellen over wat ik allemaal heb gedaan in Rome. En misschien ook nog een video met tips en weetjes. Moest je ooit ook een keer naar Rome willen gaan. Alright, goed. Dankjewel om te kijken. En misschien zie ik je terug in een volgende video. Dat zou heel fijn zijn. Alright, doei doei.